Op zich is het niet ernstig. Het is natuurlijk heel vervelend voor alle mensen en ouders die zieke kinderen hebben. Maar wat wij zien is vergelijkbaar met wat we al het afgelopen half jaar in de rest van Nederland ook gezien hebben. Toch binnen er wel bijna verstommen. Er is tot nu toe bij deze mazelenepidemie 1 kind overleden. Dat was ook een kind met ernstige onderliggende gezondheidsproblematiek. Ja, wat kun je dan doen? Hoe slim is het als je die ziekte hebt? Mazelen is een pittige kinderziekte waarvan 80% van de kinderen zonder problemen na een dikke week flink ziek zijn hersteld. 10-20% van de kinderen kan er een complicatie bij krijgen in de zin van een longontsteking of een middenoorontsteking. Soms is een ziekenhuisopname nodig. Hangt heel erg af van hoe kwetsbaar het kind is, wat de andere gezondheidskenmerken ervan zijn. We zijn al bij die school geweest. We hebben een vaccinatieaanbod zullen we doen voor die kinderen die nog niet gevaccineerd zijn en die niet ziek zijn. En voor de kinderen die wel ziek zijn geweest gaan we een herhalingsvaccinatieaanbod doen, want ze hebben dan wel de mazelen gehad, maar in het vaccin zitten ook antistoffen, of tenminste je moet ook antistoffen opbouwen tegen bof en rode hond.